لي فنويت ماجستي كريستن تلفيسي u hebt misschien vaak gehoord naar de Christen Majesty televisie. En als u vanavond luistert, als u interesse hebt, mag u ons contacten op 020-33-74-160. Ik herhaal 020-33-74-160. Lieve luisteraar, ik wil vanavond hebben over het vervolg van vorige week. Twee weken geleden had ik gesproken over storm of over de storm op het meer. Hoe de mensen bevreesd waren over hun leven. En vanavond wil ik hebben over het leven wat zo kostbaar is. Maar ik wil vanavond wat dieper gaan. Dat niet alleen het leven, maar het eeuwige leven wat zo kostbaar is voor ons. Voordat ik u ga bedienen deze avond wil ik een zegen vragen. Almachtige Vader, ik vraag een zegen voor een ieder die wil luisteren naar Majesty Christen Televisie. Ik bid dat u ieder hart opent vanavond. Open de oren om te horen wat u spreekt. Het is zo belangrijk dat we niet alleen maar horen, maar ook gaan doen wat u zegt. We horen zoveel, maar we doen zo weinig. En Heilige Geest, kom ons te hulp in de naam van Jezus. In de naam van Jezus. Wees gezegend vanavond. Er is zeker wat voor u, een stukje brood voor u vanavond. Een stukje brood en een beetje drinken voor u, wat de Heer u wil geven vanavond. Als u hongerig bent, zult u eten. En als u dorstig bent, zult u drinken. Amen. En hiermee, voordat ik begin, het is een tijd, we zijn in een tijd beland, waar het evangelie eigenlijk zijn kracht heeft verloren. We zijn in een tijd beland, waar we alleen maar hoorders zijn van het evangelie. Er is zoveel conferenties, er was zoveel gesproken over het woord. We horen zoveel. We genieten van het woord. We zijn zo blij met het woord. Maar wat doen we ermee? Wat doen we met Jezus? Wat doen we met Jezus? We zijn hoorders geworden. En geen daders. En ik wil vanavond, toen ik zo vorige week, twee weken geleden gesproken had over Jezus nam de discipelen mee naar de overkant. En de Heer liet het toe dat die storm kwam. In principe eigenlijk om ze wakker te schudden. En daarna ziet hij ook een sabotage over zijn leven van de vijand. Waar de duivel een sabotage wilde doen op zijn leven. Om dat leven wat in Jezus was te vernietigen, te verwoesten. Maar één ding wat ik u vertelde, dat dit eeuwige leven wat in hem was, is onverwoestbaar. Het is niet te vernietigen, dat leven in Jezus. Want het leven wat in Jezus was, God had een plan met dit leven. Want hij kwam uit de hemel om het eeuwige leven voor ons te brengen. Jezus daalde neder uit de hemel met een geschenk in hem. Een geschenk was in Christus. Hij kwam op de aarde om dat goddelijke voor ons te brengen. Hij kwam brengen dat eeuwige leven voor u en voor mij. Alvorens ik wil gaan over dat eeuwige leven wat in de Heer Jezus was, dan zien we ook wat er gebeurde op het meer. Hoe daar eigenlijk de duivel probeerde zijn leven te beroven. En in overpeinzing van het woord van God liet de Heer me zien. Dus die ene Jezus die kwam. Hij kwam om een hele wereld te redden. En dat leven was in hem. Hij kwam om een hele wereld te redden. Om ze te geven dat leven, dat eeuwige. Dat onvergankelijke. Dat kostbare. En als we terugblikken, we zien nog iemand die God ook wilde gebruiken om zijn volk te redden uit de macht van de vijand. We zien ook in de tijd in Mozes een dienaar, een geroepen des Heren. Je ziet voordat hij kwam, voordat hij geboren werd, dan zegt de Bijbel in Exodus 1, het volk was daar in slavernij. Het volk was een harde werker voor Farao.
En dan, zegt de, dan lezen we, dan zegt de Bijbel, in Exodus 1 vers 12, het leven, die vermenigvuldigt zich altijd. Waar leven is, daar is productie. Man en vrouw, die gaan zich produceren. De Bijbel zegt het zo mooi, hoe meer ze verdrukt werden, hoe meer ze zich vermenigvuldigden. Hoe meer verdrukking, hoe meer vermenigvuldiging. Dan zien we, omdat God wilde, het, God zegt tegen Abraham, het volk, je zal een vader worden van vele, vele volkeren. En dan zien we, God liet hem zien, de sterren aan de hemel, met hoeveel sterren aan de hemel, die ontelbaar waren. Zo ontelbaar zou het volk van God wezen. God wilde een groot volk voor zichzelf. En dan zien wij wat de Egyptenaren deden, wat Farao deed. Farao wilde een sabotage plegen op het volk van Israël. En voordat hij dat deed, want Mozes was voor zijn geboorte apart gezet. Voordat Mozes geboren werd, heeft God hem apart gezet om zijn volk te redden uit de slavernij. Exactly wat Jezus zou komen doen. God heeft Jezus apart gezet, gezonden om een wereld te redden uit de macht van Satan. Mozes moest een volk redden uit de macht van Farao. En Jezus kwam om een wereld te redden uit de macht van de vijand, de Satan. En dan zien we hier, toen voordat Mozes geboren werd, het was in Gods planning dat hij had een man apart gezet die hij zou gebruiken om zijn volk uit die slavernij te redden. En je ziet de plan van Satan, Farao wist niet dat hij in dienst was van de vijand. En hij, de Bijbel zegt in Exodus 1 vers 20, hoe meer ze verdrukt werden, des te meer vermenigvuldigden ze zich en ze breiden zich uit. Want hij gaf een opdracht aan de vroedvrouwen wanneer een mannelijk kind geboren was. Want het mannelijk geslacht is die producer. Het mannelijk geslacht die produceert. En hij wilde een sabotage plegen op die mannen, op die mannelijke, het mannelijke zaad van Israël. Hij zegt tegen die vroedvrouwen, als een mannelijk zoon geboren wordt, die moet je vermoorden. Maar in Gods naam, die vroedvrouwen waren niet eens in staat, want ze vreesden God om de jongens uit te moorden. Dan zien we het bijzonder hier, de tijd was aangebroken voor Gods volk en voor God, dat Mozes geboren werd. Mozes zijn leven had gespaard. En dan zien wij, de wijsheid, de wijze, kostbare wijsheid van de moeder, die zijn leven gaat, zo'n leven wil redden. Omdat die jongen apart was gezet door de Heer, niet wetende dat deze kleine jongen een toekomstige leider zou worden voor Gods koninkrijk, om zijn volk te redden. Dan zien we dat die moeder van Mozes, die een bissemand bereidt eigenlijk, ze bereidt een schip. Een schip, ze bereiden die schip voor, om die jongen daar te redden. En zien wat de Bijbel zegt, ze nam een biezenmand. Ze nam die biezenmand. En die biezenmand wat ze nam, ging ze overtrekken om het waterdicht te maken. Ze nam die biezenmand en ze overtrok die biezenmand met pek en met asfalt. Zodat die veilig kon varen op de in de rivier, in de Nijl. Dan zien wij dat daar een leven gered wordt. En als we zien Jezus op het meer van Galilea, hoeveel storm daar kwam om zo'n boot ten onder te brengen. Dan moet u niet vergeten, Mozes in een kleine schip, ik zeg de kleinste schip van de wereld waarin Mozes gelegen heeft. De kleinste schip die zijn moeder voor hem heeft klaargemaakt.
De kleinste schip waar zijn zoon zou drijven. Je moet niet vergeten, in de Nijl waren een grote krokodil. In die Nijl was veel monsters. Draken. De krokodillen. En deze moeder, hoe kostbaar het leven van die zoon ook was. Hoe kostbaar het leven van Mozes ook was. Hoe kostbaar het leven ook was. Ze moest het afstaan aan God. Ze gaf het leven terug aan God. Deze moeder hield het niet vast. De moeder van Mozes hield het niet vast. Maar ze gaf het terug aan God. En zo moet het ook zijn. De Heer Jezus kwam met het leven. Hij gaf het leven terug aan God. Hij kwam en zegt, Vader, hier ben ik. En de Vader bereidde hem een lichaam voor ons. Die moeder gaf het leven terug aan God. En dit leven wat ze teruggaf, kon ook haar redden. Was ook haar redding. Jezus was ook een redding voor Maria. De moeder werd gered. En een hele volk werd gered. En dan zien wij, terwijl die schip daar drijft, dat dit kind gevonden werd door Farao's dochter. En dat komt in een koninklijke paleis. En Gods plan was zo machtig en zo krachtig, dat dezezelfde man, dat hij werd door het water gered. De discipelen werden door het water gered. Gods volk werd door het water gered. En zo moeten we gered worden door het leven van Jezus Christus. We worden gered door het waterbad. Door het waterbad van de wedergeboorte kunnen we gered worden. Jezus zegt, zonder wedergeboorte kunnen we niet gered worden. Zonder de wedergeboorte kunnen we dat niet. En dan zien wij dat door het water heen werd Mozes gered. Hij wordt een grote leider. En toen de tijd van God aangebroken was. Gods plan was aangebroken. Om te gaan in die bestemming van God. Toen de tijd van Mozes aangebroken was. Je ziet wat er vooraf moest gebeuren. Voordat hij leider werd, was er zoveel gebeurd. Want God wilde dit leven wat die moeder afstond aan hem. Vermenigvuldigen. Het leven moet vermenigvuldig worden. Dan zeg je, waar ga ik naartoe? Ik ga naar een diepere dimensie. Want elk leven die God gegeven heeft, is een bestemming. Elk leven op aarde heeft een bestemming. En Gods plan is dat wij gaan produceren. Jezus kwam zeggen, gij zult kracht ontvangen. Gij zult kracht ontvangen. Wanneer de Heilige Geest over u komt. Wanneer we die kracht hebben ontvangen. Is het productie. We moeten kinderen maken. We moeten kinderen weer verwekken. En dan moeten we gaan. Het evangelie. Wat in ons is. Het leven wat in ons is. Zullen we moeten uitbrengen. Dan zien we Mozes staat op als een leider. Een leider die God gaf aan zijn volk Israël. En deze leider die God gebruikte voor zijn volk. Deze leider alleen, mijn God, met het volk van God. Dan ziet u die ene Mozes die door het water ging. Die ene Mozes die afgestaan was aan het water, afgestaan was. O God, aan het water, die gered werd door het water. En dat deze man, een hele volk van God, een menigte volk van God, kon redden, kon verlossen van de slavernij. God gebruikte hem door, dan gaat de Heer verder. Dan brengt hij deze Mozes door die Rode Zee. Door die Rode Zee naar het beloofde land. Naar de woestijn voordat hij daar kwam. Dan zien we hoe God gebruikt, hoe dat God werkt. Wanneer God Mozes zijn werk gedaan heeft, dan sterft hij verder. Dan sterft hij, dan neemt een ander het over. Maar nu wil ik gaan naar Christus. Dan zien we hetzelfde verhaal van Jezus Christus. Je ziet, Jezus kwam op deze aarde. Exact hetzelfde, want al die kinderen, wat Farao had besloten, dat al die jongetjes moesten vernietigd worden. Al die jongetjes moesten gedood worden, omdat hij niet wilde dat het volk van God zich uitbreidde. Farao wilde niet dat het volk van God zich steeds vermenigvuldigde. En zo is het vandaag in onze tijd. De tijd is niet veranderd. Toen Jezus op aarde was, toen Herodes wist dat Jezus kwam, gedreven door de vijand, Satan achter Herodes, toen jij Jezus niet kon vinden, want hij zei tegen de wijze mannen, als je het kind hebt gevonden, kom en bericht mij, dan kan ik ook gaan om hem te aanbidden. Het was een leugen.
God zegt tegen die wijze, jij gaat niet terug naar Herodes, want hij heeft een vuile duivelse plan. Herodes wil het kindje doden. En wat doet de Heer Jezus? Hij zegt tegen Maria en Jozef, vlug naar Egypte, want deze man wil het kind, Herodes wil het kindje doden. En wat doet Herodes met zijn boze plan? Exact wat Farao gedaan heeft. Exact wat Farao deed. Farao slachtte al die jongens van Egypte, van Israël. Ze werden allemaal vermoord en gegooid in de Nijl. Al die jongens van de leeftijd van Mozes. Al die jongens, al de baby'tjes die geboren werden. Alle baby's, alle jongetjes werden gegooid in de Nijl. Voor de krokodillen werden vernietigd, gedood. Ze werden allemaal gedood. En Herodes had een plan om al die baby'tjes, al die jongetjes van 2 jaar te vermoorden. Een hele volk heeft Herodes uitgemoord. Een hele volk heeft Herodes uitgemoord. Want het ging om het leven van Jezus. Hij wilde Jezus doden. Maar het leven wat in Jezus was, kon niemand doden. Niemand. Het eeuwige leven wat in hem was, niemand was in staat om dit leven te vernietigen. Het was onverwoestbaar, onvernietigbaar. En lieve geliefden, dan zien we dat wat Jezus is komen doen op deze aarde. De Heer Jezus is gekomen op deze aarde met 1 bestemming voor God. Hij moet een volk van God redden. Hij moest de wereld redden. God wil kinderen. God wil een volk hebben. God zegt zijn kind. God gaf om zijn kinderen. Want God zegt, want al zo lief heeft God de wereld lief. Niet alleen Israël, maar de wereld. Niet alleen het volk Israël, maar God de Vader heeft de wereld lief. Want al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft, opdat een ieder, het maakt niet uit wie je bent, of je nou hindoe bent, of moslim, of rooms-katholiek, of gereformeerd, wie je ook bent, het maakt niet uit. Want al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij gaf zijn enige geboren zoon, opdat wie gelooft, eeuwig leven ontvangen. En dat leven is in Jezus. En we zien hier zo, Jezus zijn hele loopbaan. Zijn hele loopbaan heeft Satan getracht hem uit te moorden. Zijn hele loopbaan heeft hij geprobeerd. Vanaf zijn geboorte, op de vlucht. Steeds willen ze hem weggooien van de berg. Wegduwen van de berg. Als we verder zien, dan zien we op het meer. Op allerlei wijze werd hij getracht om hem gewoon neer te halen. Om hem te doden. Maar het belangrijkste waar God is komen doen, lieve mensen. Dat leven in Jezus. God zegt dat leven moet productief zijn. En precies zo wat hij zegt tegen de discipelen. Hij zegt, verlaat die stad niet. Ga niet weg, maar wacht totdat de Heilige Geest komt. Hij zegt, wacht totdat de Heilige Geest komt. Wacht op de Heilige Geest, want hij brengt dat leven voor jou. Wanneer de Heilige Geest komt, zullen we dat leven ontvangen. Wanneer de Heilige Geest komt, dan komt met dat eeuwige leven. En wanneer het eeuwige leven in u is, wanneer we dat leven hebben ontvangen, wanneer we dat leven van Jezus in ons is, we kunnen niet stilzitten. Wij kunnen niet stilzitten, lieve mensen. Als Jezus de Heilige Geest in ons woont, we kunnen niet zwijgen als de Samaritaanse vrouw. Toen ze Jezus ontmoette bij die put, die vrouw was niet meer dezelfde. Ik geloof vandaag 2013. Spreek Gods geest nu tot zijn volk. Volk van God. Waar u ook bent over de hele wereld. Volk van God. Als u zegt. Ik heb de Heilige Geest ontvangen. Jezus is in mij. Hoe kunnen wij. Hoe productief bent u. Hoeveel vermenigvuldigt u zich. Hoeveel kinderen hebt u gewonnen voor het koninkrijk van God. Hoeveel discipelen hebt u gemaakt voor het koninkrijk van God. Gods plan is ons dat wij produceren. We moeten produceren. Gods plan is, u kunt niet stilzitten en wachten op zijn komst. Kan niet. U hebt een ontmoeting gehad. U hebt een bestemming. U hebt een bestemming en een roeping. God zegt, we zullen, de Bijbel zegt tegen de discipelen, dat we moeten uittrekken.
We moeten uittrekken om het koninkrijk van God uit te breiden. Alleen waar leven is, komt er leven. Waar de dood is, komt er geen leven. Waar de dood is, komt er geen leven. Gemeente van God. Het lijkt alsof een dode geest in de gemeente regeert. Want er is niet meer we zijn niet meer productief. We produceren niet meer. Mannen van God, sta op. De tijd van God is aangebroken. Dat we uittrekken. Niet meer op en in onze comfortzone. Onze comfortzone moet voorbij zijn. De Bijbel zegt in Lucas. Hij zegt tegen die slaven. Ga in de heggen. Ga in de steggen. Ga in de dorpen. En ga ze halen. God zegt dat ze slaven. En ik ben de slaaf van Jezus. Ik, Rina, ben een slaaf van Jezus. Een vrijgekochte slaaf van Jezus. God zegt, ga in de heggen. Een drugsverslaafde gaat niet naar me luisteren vanavond. Een drugsverslaafde. Iemand die een moeilijk, iemand die gebonden is. Die gaat geen Majesty Christen televisie kijken. Die kijkt niet. Die heeft er geen tijd voor. Maar ik moet uittrekken. Ik moet gaan naar de steggen. Ik moet gaan naar die roze buurt. Ik moet gaan daar waar die zondaren zijn. De Bijbel zegt, ga daar waar die tollenaar is. Ga daar naar die zondaren. En ga daar het eeuwige leven brengen. Tijd, volk van God, Heere. Ik bid God dag en nacht. Ik schud het koninkrijk van God, zeg Heere. Waar zijn de bekeerlingen? Waar zijn de bekeerlingen? Waar zijn ze? Als u zegt, ik heb Jezus in mij. We zijn zo bezig in die gebouwen. We zijn bezig in die gebouwen, in de kerken. We zijn in die kerken bezig deze dagen. We organiseren. We organiseren allerlei conferenties. We doen alles. We vergeten de zondaren. We vergeten de zondaren buiten. We zijn zo comfortabel. Een mooie stoel. Een mooie preek. Een zondag zegt, het was een mooie preek. God heeft er niks aan. Een mooie preek. Wat doen we met de zondaren? Wat doen we met de verslaafden? Wat doen de mensen die op sterven liggen? Er zijn veel doden buiten. De Bijbel zegt, als u leven hebt, moet u produceren. Als u leven hebt, moet u vermenigvuldigen. Jezus heeft het voorbeeld gegeven op aarde. Hij gaf ze toen het avond werd, zijn discipelen zeiden, meester, stuur ze naar huis. Hij zegt, nee, ze gaan niet naar huis. Want als ze naar huis gaan, gaan ze bezwijken. En voor vandaag, de wereld bezwijkt omdat wij niet willen geven. De wereld bezwijkt vandaag omdat wij niet willen geven ze te eten. Lieve mensen, het brood van God. We hebben zoveel brood in ons. Er is zoveel brood. Er is zoveel water. Maar de wereld vergaat omdat we weigeren te gaan. We weigeren te gaan. We weigeren productief te zijn. We weigeren te vermenigvuldigen. Gods volk kon pas vermenigvuldigen toen ze verdrukt werden. Gods volk kon pas vermenigvuldigen toen ze verdrukt werden. En ik geloof dat dit evangelie wat God zegt in Exodus 1 vers 20. Gods volk gaat weer verdrukt worden. Wanneer we verdrukt worden, dan gaan we weer produceren. Dan gaan we weer vermenigvuldigen. En ik geloof het ook. Zolang we zitten in de kerken. Zolang we nog binnen zitten. Met al onze mooie programma. Mooie programma. Het is zo fantastisch vanavond. Een lofprijsavond. Lekker dansen. Lekker zingen. Lekker juichen. Lekker jubelen. Oh, halleluja. God is goed. Halleluja, God is goed. Dat is het evangelie niet. Het is een leugen. Het is niet het evangelie van God. Jezus is het voorbeeld voor mij. Jezus is voor mij het voorbeeld. De Bijbel zegt, overdag was hij op straat bezig. De Bijbel zegt, de hele dag was hij bezig het koninkrijk van God te proclameren. Te prediken. En weet je wat de Bijbel me nog zegt? En 's avonds was hij op de berg aan het bidden. Waar zijn de bidders? Als we bidden, zijn we productief. Als we niet meer bidden, dan produceren we niet meer. Dan kunnen we zien, 2013. Omdat we niet meer bidden. We bidden niet meer. Dan produceren we niet meer. Ons gebed is er wel, we bidden wel, we zeggen we bidden. We bidden wel, maar hoe bidden wij? Hoe bidden wij? Hoe bidden wij? Bidden we met een hart, ik moet zielen winnen. Ik moet de zielen winnen voor Jezus. Zielen winnen voor Jezus. Ga naar die verslaafde.
Die verslaafde die wacht op mij. Die wacht op mij, die wacht op u. Hoeveel houdt u van Jezus? Hoeveel houdt u van Jezus? Hoeveel houdt u van Gods Koninkrijk? Als u zegt, ik ben gered. Met al uw mooie titel. Uw titel brengt u niet naar de hemel. Jezus, kijk wat de Bijbel zegt. Hij zegt, als de dag aanbreekt. Wat heb je voor me gedaan, slaaf? We zijn allemaal slaven van Jezus. Geredde slaven, verloste slaven. We hebben een taak hier op aarde. Mijn bestemming is om te gaan daar waar die zondaar is. Die zondaar die op mij wacht. Die geen eten heeft. Die vergaat zonder Jezus. Die doodgaat elke dag zonder Jezus. Waar zijn wij? Lieve mensen, het wordt tijd dat leider en volk. Leider en volk. Leider en volk, het is tijd voor ons aangebroken. 2013, weet u wat die 13 betekent voor God? Zijn 12 discipelen en hij de leider, noemen samen 13. Het geheimenis van 13 betekent 12 discipelen en Jezus 1 is samen 13. 12 discipelen en de Heer Jezus is samen 13. Het is 2013, het is Gods, dit is Gods jaar. We kunnen jubelen en juichen. We kunnen juichen en zeggen, ja, het is allemaal overwinningjaar. Maar voor die overwinningjaar, lieve mensen. Voor die overwinning. Voor jouw doorbraak waarop je zit te wachten. Voor uw doorbraak, er moet wat gebeuren. We moeten tot bezinning komen. En Joël zegt, staat geschreven. Voordat God u gaat vergelden die jaren. Die jaren waar die kaalvreter gevreten heeft. Voordat die jaren komen, voordat die vergelding komt, we moeten ons eerst verootmoedigen. We moeten ons verootmoedigen. We moeten buigen voor God. We moeten ons verootmoedigen, elkaar gaan liefhebben. Ons radicaal gaan bekeren tot God. Het is tijd aangebroken dat wij nu moeten veranderen. We moeten veranderen. We moeten veranderen voordat een doorbraak komt. En u bent de persoon en ik ben het ook. Ik ook. De wereld wacht op ons. De wereld wacht op ons. Met onze mooie praatjes. Onze mooie praatjes. Ze zijn moe geworden. Ze willen nou zien wie Jezus is. Ze willen Jezus zien. En deze avond, ik bid dat u het in uw hart komt. Zeg, Heer, ik ben moe geworden om een mooie weer christen te spelen. We moeten moe zijn. Moe worden. Moe worden. Moe worden. Om die mooie weer christen te zijn. Schijnheilig vaak zijn we. Halleluja, prijs de Heer. Maar in ons hart zijn we niet zo. In ons hart zijn we niet zo. We moeten God zeggen, Heer, alsjeblieft, vergeef mij. Heer, vergeef me alsjeblieft, Heer, vergeef mij. Want de wereld gaat ten onder, omdat wij zo lui zijn geworden. De wereld gaat ten onder. En deze avond, Heer, ik wil u bidden, Vader. Ik bid voor ieder die kijkt, Vader. Dat u elk hart grijpt, mijn Vader. Grijp de harten van uw kinderen. Die zeggen, ze zijn gered. Terwijl de wereld vergaat, Vader. De wereld vergaat zonder Jezus. En wij zitten in onze comfort, Vader. Vergeef het ons, Vader. Heer, bereid ons hart opnieuw. Bereid ons hart opnieuw. Dat Jezus gezien wordt op deze aarde. Jezus moet gezien worden. Jezus moet gezien worden in mij, in u. Ze willen Jezus zien. Niet meer mooie woorden. Ze zijn moe van die mooie woorden. Ze zijn moe van die mooie woorden. Ze willen Jezus zien. Ze willen Jezus zien. Ze willen Jezus zien. En ik dank u, Vader, dat u haar opent, mijn God. Dat we ons bekeren, Vader. Wij moeten ons bekeren, Vader. Dat Jezus gezien kan worden in ons, Heer. Ik zegen elke luisteraar vanavond in Jezus' naam. En als het woord u gegrepen heeft vanavond, ik spreek uit het hart van God. Het hart van God spreekt vanavond. God is wachtend op zijn volk die nog slaapt en sluimert. En de boze vernietigt. Sta op uit uw comfortzone, sta op. En laat de Heerlijk, laat God u verlichten met zijn licht. En sta op. En als u aangeraakt bent, bel naar Majesty Christen Televisie. 020-33-74-160. En God zegent u als u gehoorzaam bent. God kijkt naar gehoorzame mensen. Wees gehoorzaam. Aan Gods stem, niet aan mij, maar aan Gods stem. En God zegen u rijkelijk. Amen.